Bij Saxion University of Applied Science houdt het lectoraat Industrial Design zich bezig met toegepast onderzoek in samenwerking met partners uit de industrie. Een mooi voorbeeld is 3D betonprinten. De afgelopen 2 jaar hebben we met aannemers, architecten en toeleveranciers in de bouw samengewerkt aan een raakproject concreet. We hebben daar allerlei technische aspecten onderzocht, maar de meeste uitdaging bleek toch te liggen op de toepassing. Architectural studio De Witte van der Heijden Architecten gave us the opportunity to work on a real-life case for the internal garden of House for Elderly Stepping Stones in Enschede. It was important to make a structure that you can see through, as caretakers needed to have visibility to the garden at all times. Using software Rhino in combination with Grasshopper made possible to create a structure specifically tailored for the environment. And even as the terrain changed over time, we were able to quickly respond and adapt to it. We made a restriction of each piece to be under 50 kilos, so 2 people can build it, and it can also fit on a pallet for easier transportation. So concrete printing allows us to stack layer upon layer of concrete until we reach the desired design. One of the big advantages it gives us is, just as in normal 3D printing, is the large scale form freedom. What makes it most interesting is that every element we make can be unique without the added cost of having to make a new mold or change the strategy in which you are producing the object. So the design is made up of 50 elements. We printed the totality of the project in 4 days. We used about 2.5 tons of our own admixture. I'm extremely happy with the results. I think this is an excellent showcase of how seamlessly the existing strategies of design can be applied in real life using concrete printing. We vinden het heel belangrijk om aan innovatieve zaken te werken. We hebben een ondernemingsplan opgesteld waar innovatieve ontwikkelingen ook onderdeel van zijn. En dit 3D betonprinten, dat past natuurlijk prachtig mooi bij. En vond het ook erg leuk om in Saxion ook te bekijken hoe dat 3D betonprinten in zijn werk ging en om daar ook wat advies in te geven. Nou, wat we ook belangrijk vinden is dat we het onderwijs stimuleren. De vraag naar geschoolde mensen, ook in de bouw, is erg belangrijk. Wat ook natuurlijk hartstikke belangrijk is, als je de mensen hier ziet zitten in die binnentuin met een mooie 3D geprinte gevel, geeft het natuurlijk hartstikke mooie contrast.